We zijn vanavond in Bocholt, want hier is het te doen. Het kindervakantiewerk Bocholt bestaat 50 jaar. Vanavond is een beetje hun open avond voor ook ouders van deelnemende kinderen. En daarom vonden we het hoog tijd om hier een kijkje achter de coulissen te nemen van het kindervakantiewerk Bocholt. Bocholt, daar speelt het zich af. Het dorp, daar kunt er op zoek vandaan. En de kiezels, voor 400 de chance. Zo loven vierde wij op tenten. Deze cover op, door stretcher. Hando zou is gedropt, voor kindwerk. Dag voor vreugd en plezier. Al is het 30 graden of stroomsfeer. Zet er de frikandellen! Andrea Ernest is wethouder van de gemeente Zumpelveld, dus ook van Bocholt. En het is een Bochotser meidje. En ze had juist een duit in het zakje gedaan van het kindervakantiewerk. Wie, wat, waarom? Nou, voorhand een cheque overhandigd van €250 als bijdrage van dit fantastische initiatief. Ik kan me nog herinneren, als kind zijnde ben ik zelf meegegaan en dat was op de priket en dan bleef ze inderdaad een week sloffen. Bij 3 dagen, 3 nachten, ja, wat fantastisch. Ja. En dat dit nog 50 jaar nog zo ja, in dit dorp nog leeft. En met zoveel kinderen, zoveel vrijwilligers, echt enorm geweldig. Ja. Ja. Ja, want dat verdient echt ondersteuning. Ja. Ja. Want voor hij immers heen kijken, hij is nogal het vertrouwen, hè? En echt veel volk en een gans terrein vol met van al de duivel. Dat klopt. En de verenigingen doen elkaar onder elkaar steunen. Hè. Dus wat het slaaptent steunt is van de hondenvereniging het terrein. En hij is het terrein van Sportclub 25, voetbalvereniging. Die stellen de terreinen ter beschikking. Zodat de kinderen inderdaad in de laatste week van de kindervakantie ja, een fantastische week kunnen verbrengen. Hey. Ja, mooi. Nou ja, dan zeg ik het zelf, door het zelf als kind had hij ook metgedaan. Het is op zich natuurlijk een beetje uitstervend initiatief, geloof ik, kindervakantiewerk. Tenminste, ik huur er niet zoveel meer van, maar het is wel wat overheid wel moet steunen, vind ik. Ja, absoluut. Absoluut, want het is al moeilijk genoeg voor de kinderen en zeker ook voor de ouders soms voor kinderen met vakantie te laten gaan. Het is allemaal enorm duur. Niet alle mensen hebben het even breed. Voorhand ook via de gemeente initiatief dat de ondersteuning voor de kinderen eventueel financieel hand, wanneer ze de bijdrage niet helemaal of helemaal niet zouden kunnen betalen, kunnen ze immer bij ons aankloppen. Dat weet de leiding van het kindervakantiewerk ook. Daar maken ze ook dankbaar gebruik van. Dus ja, dit is fantastisch. En het is natuurlijk ook voor de kinderen heel erg mooi, maar ook voor de vrijwilligers. Ja. Want dat geeft ook een band in zo'n dorp. Dat ze dat samen doen, daar ben ze niet alleen deze week mee bezig, maar het ganse jaar. Daar ben ze maanden mee bezig met plannen. En ja, dat schept een enorme band. En dat is ook heel belangrijk voor een gemeenschap, voor die verbinding te houden. Ja. Voor kennis opmaken voor de circusvuurstelling. Veel plezier deze avond nog. Ja, dankjewel. Dankjewel. Marco Spork is de voorzitter van het kindervakantiewerk Bocholt. Marco, ik geloof dat ze u van de ganse grote club geeft, hè? Correct, ja. Het zijn 27 maanden wat in ons team zitten. En dat is het vaste team, zal ik maar zeggen, wat de organisatie van het kindervakantiewerk deed. En daaromheen hebben we natuurlijk de vrijwilligers uit het dorp wat ons methelpen nog met bepaalde activiteiten. En dan moesten we denken aan de hand- en spandienst in de keuken met activiteiten en zo het allemaal. En dan kalts in totaal met die erbij toch wel voor een kleine 50 tot 60 vrijwilligers wat de hele week rondom lopen. Ja. Ja. Okay. En veel kinderen ook die meedoen? Ja, we hebben dit jaar inderdaad heel veel aanmeldingen. En dat is ook mooi natuurlijk, zo'n jubileumjaar. Het zijn er 161 dit jaar. Het is mooi een stijgende lijn te zien daarin. Daarna hebben we nog 60 jeugdleidingen die meedoen. Dus met ons erbij kan het toch bijna van 250 man, 60 man die hier dan rondlopen. De ganse week. En bezig zijn een ganse week hier met kindervakantiewerk. Ja. Ja. Want wie oud moeten de kinderen hier basisschool leeft hier of? Ja, het is, de kunnen ze meedoen vanaf groep 3 tot en met de brugklas mogen ze meedoen. Maar ook als ze niet hier op de school zitten en de woensdag in Bocholt, mogen ze gewoon meedoen. Oké, maar de moest wel in Bocholt wonen? Ja, de moest in Bocholt wonen of de moest op de school in Bocholt zitten.
Ja, op die manier. Ja. Zeg, nou ja, er hebt een thema ieder jaar. Dit jaar is dat het circus. Ja. Dus er zit ergens in het najaar, denk ik dan, voor de eerste keer al een schet ideeën te wisselen van wat zou we ander jaar doen. We hebben er een beetje een trend van gemaakt dat we eigenlijk op een donderdag, als we dan gaan voor een uitje nog, maar een activiteit, en dat we daar meestal een besluit nemen over de volgende thema van het volgend jaar al. Dat doen we maar, dan doen we met een groep genaamd de Spellensie, dus wat de activiteiten verzorgt. En met die personen doen we dan het thema verzinnen en dan gaan we eigenlijk helemaal los op alle ideeën wat we al hand voor het jaar erna inderdaad. Want dat is een soort doorlopend proces, denk ik. Ik denk dat ze daar zo'n beetje het ganse jaar door wel met bezig bent. Daar ben je eigenlijk wel het ganse jaar mee bezig. Ja. Ik bedoel, we sluiten dadelijk af. Dan hebben we een momentje van rust, zal ik maar zeggen. We beginnen dan wel meestal met de carnaval ook. Want het thema van het jaar wat er gaat komen, doen we immer een optocht van de boekjes, doen we immer presenteren. Dat is het volgende thema. Maar het begint toch wel vroeg, inderdaad. Meestal in februari, maart beginnen we alweer met de vuurbereidingen. En dan is het soms flink aanpoten om alles weer in gang te zetten en daar te werken aan het nieuwe jaar. Ja. Ja. Een flinke klus, Gieker, ja. Maar zo te zien, deze is hartstikke groot, dus proficiat voor in die ganse kleur. Dankjewel, dankjewel. Verstond hij in de frietenboot er vettige handdoog. En hij de inhaber van de frietenboot, dat is er Mick. Mick, wat hand van een assortiment? We hadden een zeer uitgebreid assortiment, gans toegespitst op het kindervakantiewerk. Dus ingericht op het 's avonds de leiding die voor hij met het kamp, die het 's avonds de kinderen in bed had, ja, dan had hij doorgaans nog het honger. Dus vroeger hadden we pizza's gehaald, maar dat is veel te omstandig en die pizza's zijn ook veel te duur. Dus wat we nu aan het verzonnen is een eigen frietenboot van ons eigen kamp, de vettige handdoog. Dus we gaan frikandellen, kroketten, kipcorn, lumpia. En eigenlijk de bestseller is nog allemaal de Mexicano. Oké, geen frieten. We gaan eigenlijk geen frieten, want dat is eigenlijk te lastig. En dus is dat het soms vooral zijn aan een broodje frikandellen of een broodje kroket zo jet. Maar niet een Janssen friet, dat is te veel rotzooi. Ja. Dus, hey, en wanneer ze dit een week gereden hebben, dan hoeft ze gans jaar niet meer te werken. Nee, en dan precies dat, die van de salau erna. Maar de kleier kennen dan ook, die blijven stief voor het bed staan van de jeroog. Dat kiest Jan en Mius te horen. Ja. Ik wil dich niet van het werk afhouden, Mick. Succes ermee. Dankjewel, dank. Leuk dat het er zit, jongen. Van die 50 jaar kindervakantiewerk hier in Bocholt, daar hebben ze ook een heel museum van ingericht. Hier in de circus stand, zal ik maar zeggen. Met foto's en memorabilia. De hele geschiedenis ligt hier vast. 50 jaar maar liefst. Tijn hier is jeugdleider hier bij het kindervakantiewerk Bocholt. En die gaat ons uitleggen wat hij allemaal moet doen. Tijn, wat deed ze alle nu zo als jeugdleider? Ja, we zorgen ervoor dat de kinderen de leukste week van de vakantie beleven. We zorgen ervoor dat ze gewoon een veilige plek hebben. Ja, een veilige, leuke, waar ze zonder ouders zoveel mogelijk plezier kunnen beleven. Ze lekker kunnen eten ook. Dat vinden ze altijd lekker hier. Ze lekker met elkaar kunnen ravotten. Ja. Maar je blijft dan ook s'nachts, je blijft ook pitten hier? Ja, je hebt twee keuzes. Je kunt of niet slapen of wel slapen. Als je niet slaapt, dan word je al om 7 uur zoiets opgehaald. En dan doe je niet aan het avondprogramma mee en dan kom je gewoon, slaap je thuis en dan kom je in de ochtend weer opgehaald. En als je slaapt, dan slaap je 4 nachten, ja. Dat is altijd wel heftig voor de kinderen. Maar ja, ze overleven het wel hoor. Maar jullie zijn er met meer jeugdleiders, denk ik. En jullie hebben allemaal een bepaald clubje. Ja, meestal in groepjes van 3, 4 hebben we groepjes van 10 kinderen zoiets. Van de basisschool, de klas hebben we. We kunnen ook trouwens gewoon plat weer kallen, want ik kal ook plat uiteindelijk. Ja, en na zo'n week ben je natuurlijk helemaal kapot. Ja, dat is 1 woord, ja. Fem hiernaast, maar die kennen we natuurlijk wel van de carnaval. Maar ik kan u verzekeren, zomers is ze net zo mooi als winters.
En het is ook heel bijzonder dat zij als Simpelvelds meisje hier in Bocholt ook op handen wordt gedragen. Fem, daar has een speciaal liedje gemaakt voor het kindervakantiewerk. Vertel eens. Nou ja, hij en Martijn had het nummer gemaakt. Ik ga het morgen inzingen. En inderdaad, zoals je er al zei, de Simpelveller meisje. Zoek het bijzonders voor het KVW van Bocholt doen. Ja, dat is niet niks natuurlijk. Dus het is wel een ganse eer dat ik dit mag doen, ja. Dat gaat tegen de boom, hè. Kan je zo eens gaan vertellen over het liedje? Jazeker. Het was eigenlijk een idee van het KVW zelf. En die houden al een soort variatie gemaakt op YMCA. En daar hadden we dan samen de tekst even van wie er goed gewerkt. Dus Femke had er ook echt wel zelf aan gewerkt. En toen hadden we zo van, daar moet toch van kinderen voor kinderen bij. Dus dan hadden we natuurlijk nog het refrein van bewegen is gezond erop gezet. Dus dat is voor de kinderen ook lekker herkenbaar bleef. En ik moet zeggen, dat sleet toch besnoet zo sleet het daar bij de kinderen. Dus ja. Okay. Ja, want de geest het liedje heet is enorm brengen en de verwachtingen zijn hoog gespannen, mevrouw Fem. Ja, in Bocholt zijn de verwachtingen immer hoog gespannen. Ik bedoel, daar ziet het hij zelf, hoor. De ganse kram staat vol. Dus ja, hij is los. Ja. Hey, heel veel succes ermee. En ja, een mooie opwarmer voor het nieuwe vastelovenseizoen. Zitten ze weer vol plannen? Absoluut. Ik zit hier wat te plannen. Is toevallig ook een medley voor me gaan maken. Dus ik help hem, hij helpt mij. Dus dat kunnen we gewoon doen. Hoorde me niet dan? Ja, absoluut. Dus jawel, ik ben er verdig voor. Alle. Ja. Lot goed. Veel spaß. Dankjewel. Vierzinnig weg bij je op het KVW, op het KVW.